Als een huis in Friesland beter isoleerd wordt en voorzien wordt van zonnepanelen en een warmtepomp, dan gaat de weerde maar wel zo'n of zelfs 8% omheen, zei Theo Vos, directeur van een groot makelaarskantoor in Friesland, vestigings in Snits, Ljout en Stiens. Maar waar het Jildziekje wil om die isolatie, zonnepanelen en warmtepompen te betalen, ja, die moet wel trots zetten en geduldig wezen, want waar het net thuis is in de raad van gemeentelijke subsidiepotten, het Nationaal Warmtefonds en kwartingsmogelijkheden op de hypotheek, die rekken makkelijk het paard buster. Dus tijd om de Theo Vos, uw verste gast, dat het gaat om de wenningmerk wat lucht in het juster te brengen. Goedemiddag, Theo. Eens even zien, dat we Theo nog ergens vinden kunnen. Ik zou mooie inleiding. Goedemiddag. Ja, en daar is er wel. Zullen we zoveel vertraging op de lijn hebben, dan wordt het wel echt spannend. Maar leed het maar eens in. Eerst eens even snel de weerde van de wenning. Je zegt een huis met een A-label is 8% meer waard als een huis met een C-label. Ja, dat verschil tussen een A-label en een C-label, waar komt dat eigenlijk waar? Van waar dat enorme verschil? Nou, het verschil zit erin. Goedemiddag trouwens, opnieuw. Het kan een A-label wezen, het kan een A+-label wezen of een C-label. Maar wat we gewoon zeggen is dat er het verschil tussen de verschillende labels en wat een wenning dan oplevert, ja, dat wordt steeds bij ieder wordt dat gewoon groter. En als je bijvoorbeeld zegt wat een wenning bij een C-label gemiddeld in Friesland oplevert ten opzichte van een A-label, ja, dan klopt dat het tussen de 4 en 10% ongeveer zit. Ja, maar is dat nou reëel? Binnen stookkosten van een huis met een C-label dan zoveel hoger als een huis met een A-label? Nou, voor een deal had dat natuurlijk wel met de stookkosten te mijtje. Dat zit hem dus echt wel in het financiële stuk. Het zit hem natuurlijk ook in het wooncomfort. Het ben gewoon prettiger in een wenning met een A-label dan bijvoorbeeld met een C of een D-label. Ja, en daar kies ik volle meesten natuurlijk in de tak op in deze periode voor een wenning die toch duurzamer in de wereld staat. Dan mensen die je volle energie aan het slurpen is. Ja, maar als je zelfs je huis, had je een nijhoeskeepie of een oorhoeskeepie, had je dan wat ontwaan willen. Je keep een huis maar een C-label en je wil een A-label. Ja, dat klinkt al gauw van hoe pak je dat nou aan? Bijgelijks had je dat financieren willen. Wat zijn de mogelijkheden dan eigenlijk? Ja, dat is een hele goeie. En er zijn verschillende mogelijkheden binnen daarvoor. Het is wel voor een leek, want ieder jaar keep je natuurlijk een wenning. Dus je moet het daar wel even indoeken. Hoe moet je dat nou aanpakken? Ja, ik denk dat het handigste toch wel te begeleiden terug, of bijvoorbeeld een hypotheekadviseur of een energieadviseur. En die ken je wel in die wereld van mogelijkheden om financieringen daarvoor te regelen. Kan die jou daar het beste bij hulp bieden. Ja, en daar ben ik wel heel veel mogelijkheden binnen voor. Ja, want als je het nou bijgelijks hebt hoe gemeentelijke regelingen, ja, dat is echt dreig uit te lezen. Weet een gemiddelde adviseur daar dan alles van? Of maak je dat dan toch weer zelfs uitzieken bij de gemeente Zuidwest-Friesland of de gemeente Frieske Marren of de gemeente Ljout of de gemeente Noord-Friesland? Hoe zit dat dan? Ja, als het gaat om bijvoorbeeld leningen op het gebied van gemeentelijk niveau, ja, dan kan je van zo'n adviseurs daar wel bij helpen. Je kent het ook zelfs op svn.nl. Maar je kan ook bij de gemeente aankloppen wat de verschillende mogelijkheden daarvoor binnen. En ben er dan grote verschillen eigenlijk? Ja, er zijn wel verschillen in de gemeentes. De meeste gemeentes hebben wel oplossingen voor leningen op gemeentelijk niveau. Maar er zijn absoluut verschillen in, ja. Ja. En hoe zit het nou eigenlijk met de hypotheek? Want ik heb dat er zelfs hypotheekverstrekkers binnen die zeggen van nou, wij skikken het een beetje maar de rente, laat maar zeggen, als je huis verdoort, Sammy. Hoe zit dat? Nou, er zijn een aantal mogelijkheden. Dus je kunt als je zelf een aantal maatregelen gaan toepassen, dan is de mogelijkheid om meer te lenen, die worden groter. Want normaal kun je 100% van de taxatiewaarde financieren. Maar het is wel zo, als je geld inzet voor de verduurzaming,
dan kist net 100%, maar kist 106% kist financieren van de taxatiewaarde. Ja, maar gaat de rente Dus omleeg? Nou, dat is wel in je mogelijkheid, maar je ken bij ongeveer 50% van de hypotheken, van de hypotheekverstrekkers, die bieden momenteel een groene financieringsvorm aan. Dus je had dan een duurzame hypotheek, waarmee je wat kwarting kreeg op de rente. En scheelt dat een soort? Nou, dat scheelt meestal wat 10% van de ten opzichte van als je het oorsdoggen. Maar je dat proloeken naar bijvoorbeeld 3 ton of jouw ton, maar je het toch wel om een heel bedrag. Ja. Ja. Nou, in elk geval, we hebben nog wat meer jachtskienerlitten over wat er al je mogelijk is. Je zit op het Ameloon, de verbinding lidsen nou wat de wensken hoor. Hoe is het eigenlijk op het Ameloon? Waait het Herelhut? Nou, het waait redelijk, ja. Okay. Ik zoek straks wel even een boeten aan, maar ik krijg begrepen van je dat het niet warm is hier. Ja, nou, maar het is nooit een goed moment. Tjitske, het nooit een goed moment, toch? Ja, het is nou nog goed, maar de storm helpt wel verder aan. Ja, had er naar boeten wel, maar het nou dan. Ik zoek het nou dan. Theo Vos, dank u wel en tot de keer. Hartstikke goed. Ja, dan. Hoi. Doei.